Ja, ga. Ja. Fiona. Het komt wel goed, schatje. Zeg fijn, aan de Thomas, doe dat nog eens. Doe Uri Geller. Doe Uri Geller. Jasper. Jasper, nou, we doen dan is het niet zo moeilijk. Nee, ik heb het niet over Jasper, over Uri Geller met je pen. Nee, nou even doen. Ja. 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 Helemaal alleen jij, want er zijn meerdere mensen die helemaal strak gestopt. Je ziet er ontzettend lekker bij. Met Uri Geller nog. Frank, dit komt niet op hij. Wel op YouTube. Ja. Als je dat doet, echt waar. Wat dan? Doe het niet. Doe het wel. Als ik het doe, dan wat? En dan? En dan ga je maar lopen naar Bobs. Dan maar. Ga je lopen naar Bobs. Dan maar. Lopen. Ik ga nog liever lopen dat ik bij jou in de auto zit, Pirat. Nou, je komt maar op. Ik zie Sophie op je af. Neuken. Ja. En Fleur. En Fleur. Die kop van die Fleur. Ja, die is echt leuk. Een wolbewoner, ouwe. Zo weer. Hier lijkt ze op. Dat is waar. Zie je zelf op de bladzijde kwam. Hallo Fleur! Ik heb een kaderboek. Vraag me niet waarom, maar ik heb een kaderboek. Dat zijn 36. In Pagina wat in de agenda staat. Voor die dag. Tot Dit staat op film, hè? Ja? 63, dat wordt dus. Meer dan bladzijden. Dus in ieder geval ben je hier gebleven. Blijf zitten, je mag niet weg nog. Hey, Hey, lekker ding. kijk eens even naar me. Ja, kijk. Je bent nu op 72. Vandaag had je af moeten hebben tot 74. Ja, weet ik. Dus Ik ga dan hem maak je thuis tuin. afmaken. En je moet in je agenda kijken, want je moet verder. Ja.